Het noorden wil met de afspraken haar positie als energieport versterken. Een van de plannen is de productie van green gas flink opvieren naar meer dan 500 miljoen kub. Dat is hetzelfde als het verbruik van meer dan 300.000 huishoudens. Onder oren deze vergisters die het verskate boeren al op het hiemha moeten daarvoor zorgen. En al is van een green gas rotonde. Wat die rotonde aan mij werken wordt, is dat als je nou liets green gas maakt, of grote hoeveelheden green gas, het moet in feite alle bij de klant komen kennen. 40 keer zo vol als nou. Dat moet er wat gebeuren de komende jaren hier. Ja, we hebben behoorlijk wat het van. Maar de mogelijkheden liggen er. In het energieakkoord is er een aparte status voor het elektrisch vervoer. Friesland had erin al een reputatie opgebouwd en wil dat verder uitbreiden. Daarom wordt dus provincie de proeftuin van Nederland dat het gaat om elektrisch varen en voertuigen op stroom. Alle plannen in de Green Deal binnenkort van tussen de 20 en 30 miljard euro aan investerings. Het grootste pad moet vanuit het bedrijfsleven komen. De noordelijke provincies hadden 234 miljoen kleerlezen. Het Rijk bleef achter met een bijdrage van maar 14 miljoen. Ja, het Rijk biedt vooral inzet, kenniskunde en verbindt zich aan een aantal dingen die wij graag willen. Het Rijk zegt, daar werkt het over blue energy bijvoorbeeld. Bij de Oosterdijk denken wij maar in mei, we maken het mei mogelijk. Maar yield zetten ze er nog net op. En er zijn heel soort regels die vergreening van de economie in het paard staan. En daar hebben wij voortdurend het Rijk bij nodig.